je wat een lieder is? Nou, een lieder is een duur woord voor het beginfilmpje. Het beginfilmpje van Ongerweg. Daar zitten, als je goed hebt opgelet, poppen in. En een fruitje met poppen. En daar zien we ooit, heel lang geleden, is een keer geweest. Toen woonden ze, Minnie en Jim, in een kastieltje in Kessel. En ze zien verwoest naar Halen. En de vorige keer dat we er waren, toen heb ik Minnie eigenlijk amper of gaar niet gesproken, tenminste voor de camera, omdat ze lag toen te rusten. En toen heeft haar man Jim het verhaal gedaan. Dus dat was eigenlijk nog een oh kijk wat kijk. Dat was eigenlijk nog een stiekeme wens van mij om ooit een keer Minnie in de uitzending te hebben van Ongerweg. En natuurlijk is dat dan net even iets anders als dat we het normaal doen. Want normaal gesproken zijn het altijd spontane ontmoetingen in Ongerweg. Dan maar iets minder spontaan, maar ik kan nog bijna verzekeren, ik ben hier zelf ook nog nooit binnen geweest, dat het de moeite waard is. Ja, je zal zo geen elektrische bel tegenkomen, denk ik. Hallo. Goedemorgen. Wat is er gedaan? Ja, in februari heb ik de pols gebroken. Ik werd te snel, ik kwam Hey. de trap, ja, ik vloog door de gang heen. Pols gebroken en nu zat het niet goed en hebben ze mij geopereerd. Het bord doorgezaagd en een pleetje erin. Dus ik hoop dat het nu goed zit. En wanneer moet je het eraf? Ik moet nog 6 weken, dat kan ik eraf voor een alleen voor te douchen en therapie moet ik gaan doen. Daar hoor ik er helemaal niet van. Maar ja, het zal moeten. Zal ik tegen een linkerhandje geven dan? Ja, Ha, Minnie. Bas. Ja. Hallo jongens. Toen, onderweg, ben je ook in het kasteelke waar in Ja. Kessel. Ja, toen loogst ik toen te rusten of zo. Ja, toen had ik ook al de arm in de gips. Ik heb al 10 keer gips gehad aan deze arm. 10 keer? Ja, want ik heb ook artrose. En dan moest dat rusten. Ach, man. Ja, ik heb geen geduld ik heb geen Nooit. rust in mijn lief. Nooit gehad? Nooit. Het wordt alleen maar erger, geloof ik. Kom binnen. Ja. Nou. Kijk, we hebben hier al tegen het plafond moeten gaan doen. Want er is geen ruimte meer. Nee, we hebben te weinig ruimte. Ja, zoals ze dat tegen een cameraman uit Engeland Suus kunnen zeggen. Feast your eyes, Ben. Oh, nou, kom erin. Oh, Jim. Goedemorgen. Dit is Jim. Hey, Jim. Hi. Leuk dich weer te zien. Ja, Jim had toen het verhaal gedaan. Ja, hè? ja, want toen lag ik in bed. Ja, ik denk dat ze het lemke aan kunt maken, Ben. Ja. Take your time. Want je moet er niet alleen komen. Kan ik geen naar Hallo. Hallo. Kijk. Ja, je zit vol, hè? Het heeft wel iets weg van de keuken Ja. toen. Ja, deze keuken is nou een beetje groter zelfs. Ja, en wie vond het een plek? Moest ik kijken, de plafond wie enig allemaal. Dat gewelfde. Ja. En ja, leuk hè. En kijk door, dat zo trouw. We hoefden hier niks te doen. We kwamen hier erin. Voor de eerste keer via een vriend, Wim Simons uit Heidse. En we kwamen hier binnen. Ik denk, dit is het. En ik sleep niet. Daar is er nog, zien we hier gaan kijken, Jim. En Leon Dekkers, die was antiquair. En die woonde hier. En toen zijn we gaan kijken en we hadden direct met de man in de klik. Daar is er nog weer een bod gedaan. En toen zei je nog, ik wil het heel graag aan u verkopen. Want ja, hij dacht natuurlijk ook als zijn jonge mensen, dan wordt hij natuurlijk alles gesloepen en dingen. Maar kijk, dit heeft Jim gemaakt. Hij eigenlijk is voor te koken, de elektrische dinges. Maar wij hebben de agen en hier zo de stolen afziechtkap. Die zit er nog onder. En Jim heeft dit ermee gemaakt. Moest kijken. Maar dus hij zit de kookplaat onder. Ja, nee, kijk, hier kook ik, ja. Op de agen toch? Het waren dingen zo. Ach ja. Kijk, en dit moest ik kijken, we lukt er verder ook hier de zandstenen show.
schoorsteenmantel. En die kookig. En we hebben nog geen verwarming aan, want dit verwarmt nu de keuken. Wat leuk. Ja, leuk hè? Oh, Ja, ik kan me dit nog herinneren. kijk ja. en hier, dit hier, de snoeppotten. Met het originele pleetje eronder, wat zo de reizen daar, soms toen de boten. En dan kostte dit zit reetjes onder. Maar gingen vroeger de kindjes dan niet stiekem en dan hard Ja, maar dat wegrennen? doe je ook. Dat Ach, doet ja? toch iedereen? Ja, of niet? Dat was toch zo? Hij werd zomaar criminaliteit bekend Ja, in dit programma. ja, tuurlijk. Dus ik weet, ja, die ging vroeger ook wel eens Ja, tuurlijk. snoepjes halen. En appel en proemen en kursen. Dat deed ze toch? Want we Ja, hadden maar toen dan ben- niet zoveel, hè? Nou, dan ben ik waarschijnlijk toch te braaf geweest Echt? vroeger, ja. Ik heb altijd alles netjes Oh betaald. nee, ik vond het heel spannend. Dus papa en mama en daar niet eng voor mij. Ik ben de middelste uit 7 Ja. en de andere. Ik ben donker en de rest is allemaal blond. En Had ze ik, zeker dat ze een van de melkboeren ja, dat dacht ik, ja? maar mijn vader was ook donker. En ik ben geboren in Boulder, in de grote stroot, neef de kolenboer. En zijn pap zei altijd, bij hem is er gruis tussen gekomen. Kijk. De raam stond op. Al door hem ook de smoky Ja. eyes en, Ja, en het koolzwarte horen. Ja. Maar ik ben ook links, dat heeft ook mijn broers en zusjes hebben dat ook allemaal niet. Die zijn allemaal rechtshandig. Ja, Dus dat ze het rechtervleugel Ja, ook... ja, hoor. Dat is dat dan is een geweldig. Ja, dat ken ik nog heel veel. geluk bij een ongeluk. Maar ik heb Jim, daar had ik me ook mee, dus dat is allemaal... Wilt je de kamer even zien? Ja, Want die is loopt ook gewoon. helemaal leuk. Kijk het, ik heb gisteren nog veranderd. Dan ben ik helemaal super gelukkig als ik maar kan veranderen. Wacht even, hier de lamp aan. Hier, dit is de kamer. Mijn hemel. Ja, zus, ik heb toch weer andere dingen gekregen, hè? Zus, dat? Ja, maar in Kessel stond het ganse kasteelke vol. Ja, maar hier heb ik natuurlijk moeten sorteren. De mindere dingen heb ik weggedaan. En ik koop alweer nieuwe, of ja, ooie dingen, hè. Kijk door de haard weer, de achterdicht. En hier is ook nog wat. Ongelooflijk. Ja, leuk toch? Oh, kijk, hij leed ook iets... Ben, kijk, hij leed ook echt iets heel oud. Ja, is ja, Dit, ja. is dit Mini, Dat is van de dit jaren antiek? van de 1800. Ja, want daar staat dus gewoon echt een televisie. Ja, die ken ik de deurtjes door, jij dat? Ja, Kijk, hier zien we ook al hoe ik denk. Maar hier helemaal, wat doen hier? Kijk goed, hier, dit hè? En hier is een afstapje, hè, dat je me Oké. niet valt. Ja, tegen ook niet, hè? Nee, ik ben het gewend, hè? Nee, ik moet niet meer vallen. Alsjeblieft, zeg. Even kijken, hier de lamp aankijken. Hier is dan... Kijk, en dit komt... Watch it. Kijk goed, joh. Kijk, dit is uit een kapel. Gebenedijd zet gij boven alle vrouwen. En dat hebben we met 3 man op moeten hangen, wat loods, 4 meter lang. En dat hebben we bij Eindhoven gehaald. In de bus van de Schoenzoon, onze Schoenzoon is van de Memphis Maniacs. Kent je die? Ja. Ja, dat is Roy, de zanger. Dat is onze Schoenzoon. Oh, wat leuk. Dat is getrouwd met Rabea, de jongste. Dus ik zal ik ze een keer naar dich toesturen. Ja, één. En dan? Nee, niet tussendoor een dingetje eens doen. Nee, ja, maar normaal gesproken zien het altijd spontane Ja, dat ontmoetingen, hè? weet ik. Maar duis er maar nergens op. Ja, het is goed. Ja. Gewoon geen toneel spelen. Nee, Want nee. dit is een Ja, dat uitzondering weet dat ik. we En nu ik komen, hè? vind het ook hartstikke aardig. Ja, want maar ik- die huppels zo parmantig door ons beginfilmpje, hè? Ja? Met die poppen, hè? Dat heet... Jo, inderdaad. Bob Tessen, het Ja. Ja, dus ik ben eigenlijk best ook wel een beetje een bekende Limburger. Jo, gewoon mini. Dat hij waardoor in dat huis, en dat haat ik eigenlijk. Wat zo dit, hier zien we gewoon in het dorp, iedereen is hetzelfde. Hè. Neem ze smeer. Vind ik altijd, nee, ik ga het meer, want heel dat ding is dat ik buitenlands ben. Hè. En juist die mensen zeggen me heel goed, goeiedag, voel ik me hartstikke trots. Wat zo gewoon, de gewone mens. Echt, dat meen ik. Want, uit welk dorp komt ze oorspronkelijk? Bolder, Uit Bolder. Barlo. Een Bolders kuksgebis Ja, en eigenlijk. Jim is uit Kessel.
En ik vond hem al heel lang leuk, maar dit even met mijn zusje gevriend. En mij is het geluk. Oh, dat verhaal, dat is nee, dat hebben we de vorige keer niet vast. Dus Jim, het eerste... Even met een zusje wat ouder is als mij gevriend. Dan wil we je even oud zien, Jim. En ik 3 dagen verschillen bij wie maar ertussen. En toen maakte Jim het uit. En toen troffen we eens met de carnaval. En toen zijn we samen uit geweest. En toen niet meer. Toen huurde ik niks meer. En het jaar erop, precies op dezelfde plek, troffen we eens weer. En toen is het wet geworden. Bijzonder. Ik moest een baal mijn best doen natuurlijk, hè. Ja. Hè, dus, Ja, want hij had natuurlijk ik zou geen slechte ervaring zeggen, maar een minder succesvolle Ja, met ervaring mijn zusje. binnen het gezin gehad. Ja. Dus die gast er extra hard maar ja, die best voor moeten doen. dan is het juist bijzonder. Hè? Als ze er meer niet best voor moeten doen. Kijk, hier heb ik een fiets van het circus. Die is van 1800, zo duur. Kijk, jij het? Dat is natuurlijk de rijden, jongen.